Een groep kinderen zitten bij een vriendje thuis te chillen. De ouders doen al het werk. Kunnen jullie even helpen? Ja, lekker belangrijk. Kunnen jullie wel met de boodschappen opruimen? Ja, want anders kunnen we niet op tijd eten vanavond. En dat willen jullie volgens mij ook niet. Ja, lekker belangrijk. Heb je dat nieuwe Halloween festival gezien? Het is hier om de hoek. Seriously? Een Halloween festival? Dat moeten mijn vriendinnen ook weten. Wow, een Halloween festival, daar moeten we echt naartoe. Ja, laat papa en mama de rest maar opruimen. Wij gaan. Ja, lekker belangrijk. Ja, doei, we gaan naar het Halloween festival. Doei. Jongens! Oh, ik moet echt even mijn hart luchten hoor. Moeder weet even niet meer wat ze moet doen en belt een andere moeder. Hi, Ron. Hey! Ja. Nou, ik heb echt vreselijke kinderen hoor, ja. Oké, ja. Ja, ik word er helemaal gek van. Oké, ja, is goed. Dan spreken we bij jou af. En dan bel ik de rest ook wel. Ja, doei! Ja, kom maar zo aan. Ja, tot zo. Kom maar aan. Doei! Oké, ja, doei. Roos wil komen praten over haar kinderen. Ja, dat lijkt me wel een goed idee, want ik ben ons kind nu al wat. Alle ouders kwamen bij elkaar, bij moeder Roos, en bespraken de situatie. Dus ik zei tegen ze, willen jullie even helpen met afwassen? En weet je wat ze zeiden? Lekker belangrijk! Zo heb ik ze niet opgevoed. Ja, dat doen ze ook altijd bij ons. En ze zeggen ze altijd lekker belangrijk. Ik vroeg ze of ze wilden helpen om de wc schoon te maken. En weet je hoe ze reageerden? Nou? Alsof ze op een spijkerbed moesten liggen. Echt bizar. En waarschijnlijk keken ze ook echt zo. Huh? Ja, en precies zo. Echt precies. En altijd weer dat lekker belangrijk. Ze zien niet eens wat er op de wereld gebeurt. Ja, inderdaad. We zouden ze eigenlijk gewoon een lesje moeten leren. Ik heb misschien wel een goed idee. De ouders bedachten in het geheim een plan, maar omdat niemand mocht weten dat dit plan van de ouders was, zetten ze hiervoor andere mensen in. Ondertussen bedachten de kinderen wat er allemaal op het Halloween festival zou zijn. Ja! Of in de suikerspin! En ik hoop dat er een suikerspin op. Ik ook. Hier moet u naar links, want het is niet toegestaan om deze weg te gebruiken. Waarom? Maar we willen naar het festival en dat is daar. Maar het kan echt niet, deze weg is kapot. Hij is defect. Stuk. Jullie kunnen hier niet langs, dus jullie moeten naar links. Dit is echt stom, we willen naar het festival. Ja, ik ook. Ja, sorry. Ja, ik ook. Ja. Jullie willen naar het festival? Dat is die kant op. Ja, ja. Ja, ik dacht niet dat het festival zo ver lopen was. Ze zeiden dat het hier om de hoek was. Ja, ik begrijp het ook niet hoor. Nou jongens, dat moet hier het festival zijn. Er staat alleen zo'n ballending. Waar is dan dat reuzenrad dan? En waar is nou het popcorn? En hebben ze niet eens een achtbaan hier? Oh, dit valt echt tegen. Ik ben wel benieuwd wat dit voor attractie is. Nou, dit ziet er op zich nog wel best cool uit. Hé jongen, volgens mij is daar de ingang. Oh, hier is een spookhuis. Wel cool. Ons spookhuis is heel bijzonder, want het kost helemaal niks. Het is veel plezier in ons spookhuis. Nou jongens, ik ben wel benieuwd naar dit spookhuis. Oké, laten we dat checken. Zin in. Dit spookhuis valt nog best wel mee hoor. Ja. Ja. Zo heet het ook. Jongens, hey, misschien kan je deur. Oh, maak open. Oh, daar, dit is best wel eng. Oh my god. Weten jullie zeker dat jullie erin willen? Het is hun keuze. Veel succes. Jullie eindigen net zoals haar. Die poepie zitten, die is echt super nep. Je moet opstaan in haar school. Nee, ik blijf liggen. Ik heb geen zin om naar school te gaan. Jullie moeten naar school gaan, want dat is een recht. En daar mag je geen misbruik van maken. Nou, lekker belangrijk.
Nee, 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 oké. Wat is er in deze ruimte? Het lijkt hier niet heel eng. Nee, maar hier liggen wel van die enge monsters, maar ze zijn wel rustig. Dit ziet er wel uit als een soort familie. Ik heb honger, mag ik ook een beetje? Nee, lekker belangrijk. Maar als we niks eten, dan worden we ziek. Ja, alsjeblieft, we hebben toch recht op eten. Lekker belangrijk. Hoe die moeder dat ook zei, het was echt eng. Ik snapte ook echt niet dat die ouders zo deden tegen hun kinderen. Nou, ik had dat festival wel anders voorgesteld. Ja, dat heeft echt wel indruk op me gemaakt. De ouders die de spookhuisactie hadden bedacht, keken vol spanning of de actie effect had bij hun kinderen. Dit gaat echt de goede kant op. Hé, het begint al donker te worden. We moeten echt naar huis om te gaan eten. Ja, anders worden onze ouders echt heel erg bezorgd. Wat mooi! De kinderen hadden door de spookhuisactie ingezien dat hun eerdere gedrag niet kon. Het gaat dus toch nog goed komen. Ja, maar wat maakt het nou eigenlijk ook uit? Ja. Lekker belangrijk. Ja. Ja. Ja, we gaan zelf al wat snacken. Kom jongens. Ja, ik ben het. Filmcoach Freek. Hè? Ja, dit is het einde van de film. Maar mocht je nou meer willen zien, een blooper bijvoorbeeld van een film, of een andere kinderrechtenfilm, of abonneren, dat kan hier dus allemaal. Doen, hè? Niet vergeten. Ja, dus daar. Dus daar.